Is je zelf nog op squallen? Ja. En hoe belangrijk vies squallen? Ja, op mijn school niet zo erg. Wij leren niet veel. Ik zit daar verderop op school. Maar vies squallen belangrijk om het oor te maaien? Nee, niet echt. Roy wennet in Heegterp Skieringen. Een week dat een soort jongeren van squallen gingen zonder diploma. Bennenmishandeling volle meer voorkomt als gemiddeld en maar liefst 40% van de band ouders zonder werk had. Nou, als je fysiek naar de wijk kijkt, ziet hij er ook niet slecht uit. Ik liep hier net al rond met wat mensen die hier niet vandaan komen. Die zeggen ook van, goh, het is hier groen, er is helemaal niet zo heel veel hoogbouw. De situatie op zich is niet zo slecht. Dus er is natuurlijk fysiek ook ontzettend geïnvesteerd in deze wijk. En je ziet dat die sociale aanpak daar wat achteraan is gekomen. Daar zijn we eigenlijk vanaf 2010 pas mee begonnen. En dat moet nog echt zijn vruchten af gaan werpen. Zo'n een perier is er een zogenaamd frontline team actief in de week. Ze gaan bij de meesten del om te zien of ze helpen kunnen problemen op te lossen. Dags zitten verbeteringen in de week op een wachtje. Dat heeft dus te krijgen met het economische klimaat en de protte werkgeleerders hier in de week. Het heeft ook wat te krijgen, denk ik, dat wat zichtbaarder wordt. Nou, omdat we toch echt druk wandelen binnen met deze week. Wat zichtbaarder is wat er hierin achter de voordeur gebeurt. Nadien hij met mijn werk? Nee. Nee. Wat vies ervan? Ja, ik weet niet. Maar niet echt last van. Wat ik zelf wel heel erg belangrijk vind, is om nog meer de relatie te leggen tussen onderwijs en de wijkaanpak. En dat betekent, dat wil je die jonge generatie echt nieuwe kansen bieden. Want het zijn vaak al 2 of 3 generaties lang mensen die in de bijstand zitten. Wil je die jonge generatie kansen geven, dan moet je ervoor zorgen dat ze met een diploma van school gaan. Hoe zus je zelf hoe 20 hier? Ja, ik weet niet. Ik zou wel kijken.